Even testen. Ja, natuurlijk. Nou, we gaan de kant op en neer zo. Dat is goed. Ja. Geweldig. Ik kreeg een berichtje deze week van David. Die zei, ja, doe maar erin heen komen, want we gaan hier scooters weer del zetten. We zetten 120 dealscooters uit in Ljouwert. En dan kan je mijn app hem pakken en dan mag je per minuut betalen en dan kan je er de hele stad in. Maar hoe zit het met het opladen van je ding? Want ik zeg inderdaad, oorlog zeg ook wat accu-vermogen en wat er nog een oer is in de accu, maar waar laat ze op ding dan? Maar we hebben zogenaamde power ranges, noemen wij dat. Die Power ranges? Ja, power ranges, ja. Dat krijg ik vroeger in de tegenveld. Dat is net zo makkelijk, hè? Dat tellen naar hier tegelijk. Kun je deze scooter even scannen? Zo. Wat een machine, want die eentje al het optoljachtje in. Vlog, ik wil ideaal eigenlijk wat roosterd in de mat. Dan kan ik gewoon met zijn scooter wat roosterd in rijden. En ze helemaal of zo naar Boefke, ziek naar oude Heulen schieven of zo, hè? Of als vervanging van een oude BMW, hè? Geweldig. Ja, hartstikke mooi toch? Ja? Aan alle kanten op. Ja, die kun je dus hier in nou in Oh. Ljouwert. En dan kun je gewoon een app en dan kost het 30 cent per minuut en dan kun je, kun je gewoon overal heen rijden. Oh. Nou ja, ik heb zelf een oude brommer. Oh ja, En nou, die is zo'n 30 jaar oud. oké, nou, wat die van mij. Hij had Pumaxi S. Hoe liet je rijden? Ik wil eens op een del. Ja, nee, bijna nog. Zo? Oh, die bent wel. Nou, hier haal je maar die oude brommer, denk ik. Ja, die is... die is eigenlijk mijn familie nou eigenlijk wat. Van hem geweest, die had vroeger in Noord-Holland winnen, die had er ooit een keer op in. En dan zou hij van mijn zuster worden. En nu ga ik. Ja, dankjewel, hoi. Ja, gaat ie goed? Je hoort niks, je voelt niks. Nee. Hey. Hij komt perfect. Ik vind het heerlijk rijden, alles. Heerlijk fijn, fijn optrekken. En ja, heel fijn scooter in ieder geval. Ja, alleen ja, geen geluid. Nee. Geweldig. Tja, is dit nou wat flessen geworden nou? Zo. Hoi. Past net. En de vraag is natuurlijk van ja, als het glas al fot is, wat kan je weer maar weer opnemen hè, op het spel? Geweldig. Nou had ik dus begrepen, ja ik heb van alles begrepen, nou had ik dus begrepen dat er 2 kratjes bier op mij nemen kerst, minimaal in elk geval. Oh, ja, nou, was perfect. Wat wil je ervan maken? Nou, er staan hier dadelijk door de stad zo'n 120 van deze scootertjes. Die kist dan, als die eerst ommeldt bij de app. Maar ja, er staan hier dus aan het oude scooters hier door de stad in. Een stuk is 120 agent. Die kist dus ja, wat oppikken hier in de stad. En dan kist er mij te rijden en kratjes bier haal je onder de oren. Dat is toch jou? Toen hij... Met een tier in je aan en dan zit er weer nog bier. Voor betier, hè? Misschien wel betierd voor bier. Geweldig. Wil je een misbruik van maken? Nou, dat nou dan nog net. Natuurlijk wil er wel wat steken maken, maar ja, goed. Dat is met alles zo, hè? Ja. Een huurouder wil ik wel steken maken. Dus ja.